Welcome, this is the energy vibration Lezing for the Maagd, Sun, Moon and Rising sign. Het is de maand of Mei 2018 en de maand of Mei heb je mee te maken met de energie van de keizerin. Energie van de keizerin als de zodiac energie van de harde. En dit is best wel zeer positive energy van wekens dat het helpt jullie mensen met fertility, met de moederlijke sens van alle je aarde benoordigheid en dat soort van situatie. Dus voor jullie mensen bedankt, heel veel bedankt. Please luister naar je Sun, Moon en Rising sign. Niet vergeten om te luisteren ook naar de 3 maanden, de tweede kwartaal. Dat lezen is ook op. Dus ga even luisteren naar de maand van mei. Oké. Maand van mei voor jullie maagdmensen is een maand van informatie. Een situatie die was van jouw geoude geheim komt uit. Beoordeling, nieuws van beoordeling. Misschien je geeft een beoordeling over jezelf of iemand geeft een beoordeling over jou, dat soort van situatie. Dus bekijken die energie. Daar zijn 5 weken in deze maand en in de eerste 5 weken heb je mee te maken in de eerste 3 weken die energie van vuur. Als we bekijken de tweede laatste week van de maand heb je mee te maken met onterechtheid, leugens, bedriegen. Mensen proberen met dingen. Dus er is heel veel liggen aan bedriegen. Mensen proberen dingen te doen en te vegen onder de tapijt. En nou, je gaat besloten om gewoon deze situatie achter je om te laten. Je komt achter dat mensen hebben dingen achter jou gehouden en probeer dingen van jou om af te nemen. En dat heeft mee te maken met iemand dat is een ram tussen de leeftijd van 25 en 40, 25 en 54. Of, maar de situatie wordt opgelost omdat het zoiets is. Die energie laat eens even zien de mensen voor wie ze zijn, oké? En het is echt iemand die have zoiets als ik heb wel gelijk, weet je, maar de persoon intellectually is niet worldelijk. Het is zoiets als de persoon denkt, oh, ik weet alles, maar intellectually weet hij bepaalde dingen niet. En dan hij speelt zijn macht over mensen. En dit is hoe hij omdat hij denkt, hij zit in zijn eigen wereld en denkt dat ik weet alles en zo is het en dat soort van ding. Maar deze mensen komen ze zelf tegen in deze maand, oké? Maar dat zal je best wel daarover gehoord over deze persoon, omdat deze persoon hebben zichzelf moeten in de spiegel bekijken met zichzelf, oké?
We gaan even kijken, de eerste week. En de eerste week hebben wij de 10 van zwaarden. Nou, je hebt de maand van april verlaten met heel veel te dragen. Oké? Dus de situatie is dat je krijgt best wel en je zoekt best wel balance in je leven. Oké? En je gaat even vinden een manier om balance even in je leven aan te doen. Dus als we bekijken de tweede week heb je de energie van een nieuwe stad. Je krijgt informatie over een nieuwe stad. En je krijgt informatie ook over de liegen en de bedriegen en de dingen dat was gezegd en de mensen die proberen weg te weg te gaan. Die proberen iets om te doen, maar het is eigenlijk niet gelukt. Maar deze mensen ken je best wel in een vorige leven. En nu komt ze terug. Omdat het is zoiets als jullie, deze mensen hun karma om te verwerken. Want je bent een aarde mens en heel veel aarde mensen helpen anderen met zijn karma te verwerken. Oké? En dat is wat je zit om te doen. Als we gaan even verder en we bekijken die energie van de sloten van de eerste en de tweede week is een eind naar de burden en een nieuwe stad komt voor jou. Naar de eind, naar de burden en een nieuwe stad komt voor jou. En de situatie, de burdensome situatie, komt met deze nieuwe stad komt met vrede. Vrede. En het heeft mee te maken met iemand dat is een ram. Saturnus komt deze persoon die is een ram uit je leven om weg te was voor nu en altijd. Oké, dus dat is goed. Als we gaan even verder bekijken, de derde week heb je een situatie wat heeft mee te maken met die persoon of iemand die is tussen de leeftijd van 25 en 54. Dat het was een leerles. Het was een leerles. En deze situatie komt nou echt tot een spoedeinde. Een spoedeinde. Dus een situatie, whatever de situatie was en whatever de situatie dat is gespeeld, whatever leugens dat was verteld en dat soort van dingen, nou komt het echt tot een spoedeinde. Dus in de laatste week je gaat even realiseren dat mensen proberen iets weg te halen of iets weg te poetsen of dat soort van ding. En nou is as if the universe en de ster zijn alleen om de waarheid te laten zien. En om te laten zien dat die mens is niet oprecht en heerlijk als ze zegt dat ze is. Oké? En want je hebt sommige mensen die zeggen, ja, en ik ben dit en ik ben dat. Iedereen draagt een mask, oké? En je gaat even zien de mask van bepaalde mensen afkomen, want je gaat de mensen echt zien voor wie ze zijn, oké? Dan gaan we even kijken in de vierde week. De vierde week is dat je besluit een situatie echt weg van te lopen. Je gaat je rug hier draaien naar deze situatie en denk, dag, ik moet hier niks doen. En ik moet hier niks en ik wil niks hier mee te maken met deze situatie. Ik wil gewoon deze situatie achter mij verlaten. En je zoekt gewoon harmonie in een bepaalde situatie. En je gaat even zien dat is wat je hebt altijd gezocht, harmonie. En je bent blij nou dat eindelijk deze karmatische situatie dat je hebt meegemaakt is nou tot een einde gekomen. Oké? Omdat het heeft je gekost heel veel, maar je hebt
ook achter gezien dat de mensen, iedere mens, loopt met een mask op. En jij bent de enige zonder de mask. Jij bent de enige dat ziet de dingen voor wat het is. Maar sommige mensen lopen gewoon op met een mask. En ze denken en ze vinden dat alles wat ze zegt is yet stil juist wanneer je bent misschien nood vanuit je woonplaats is geweest. Of vanuit je land is geweest, of vanuit je continent is geweest. Dat je hebt nood, absoluut nood, van daaruit weggegaan. Dus je weet niet hoe de rest van de wereld uitziet. En dat is wat speelt hier voor jullie maar. Dus die energie van weet je, dat soort van energie dat komt in, is dat je gaat even vergeven voor deze persoon. Een beetje vergeven, zonder omdat deze persoon, ik denk dat jij zit deze persoon karmatiek om te klaren, omdat hier bestaat je in deze situatie. Dus je probeert deze situatie, karmatic situatie te klaren. En zo ga je het echt zien dat dit is wat is voor jou gebeurd. Oké? Dus we gaan even verder kijken. Voor de mensen in nieuwe relatie. Het wordt positief. Whatever de situatie is. Voor de mensen in nieuwe relatie. Daar komt best wel een positieve nieuw beginnen, nieuw start. Dat is best wel goed. Voor sommige mensen harmonie komt met je relatie. Voor sommige mensen dat is op zoek naar een nieuwe relatie. De kans is hier om iemand te ontmoeten. Het is geen soulmate relatie of twin flame, maar de kans ligt om iemand hier om te ontmoeten. Oké? Niet iedereen komt tegen zijn soulmate en zijn twin flame. Sommige mensen soulmate en twin flame is in the spirit world en ze connect met ze door de slaaptijd. Oké? Als we gaan even verder dan om te kijken met een situatie. En voor de mensen die zijn geboren overdag, vanaf 12 uur 's ochtends en 12 uur 's middags, kan je een situatie hebben mee te maken met een rammensen. En de universe gaat even gebruiken de planeet van Saturn deze persoon uit je lijf weg te halen voor goed. En dit is best wel positief, omdat dan komt harmonie in je leven en vrede. Eindelijk vrede. En daar krijg een eind naar alle de obstakels dat was daar geplaatst voor jou. Dus dit is best wel goed. Als we bekijken de mensen die is op s'avonds 6 uur tot en met 's ochtends 12 uur is geboren, heb je mee te maken met de boodschottenmensen en Uranus. Dus de situatie dat sommige van jullie hebben mee te maken in deze maand met de boodschottenmensen. The energy of Uranus is as if Uranus heeft deze persoon in je leven gebracht om even deze les om te leren. En dan moet je gaan even bekijken, wat is de les? Maar nu, die situatie is nou tot een snel eind. Daar komt een snel eind naar deze situatie. En wat gaat even uitkomst van deze snel eind to deze situatie is dat is as if the universe have geleid deze situatie echt te gebeurt. Het is zoiets, die heeft best wel gezegd, tot hier en niet verder. En die heeft besloten om een situatie echt op een positieve manier om weg te zetten.
Harmonie is de spraak van deze maand. Voor jullie maakmensen is een zeer positief maand. Vanwege je hebt de energie van de harde, de raad van fortune en de energie van de ster. Dus het is een positieve situatie. De situatie dat is gespeeld heeft mee te maken en heb nou een eind nou is gekomen vanwege dat je ziet dat whatever dat was daar en de situatie dat is oneerlijk of onterecht dat is gebeurd is nou tot een eind gekomen. Voor heel veel van jullie het is zeer prettige maand. De eerste week is best wel de eind van jullie burdensome situatie. En de derde week is meer een week van les. Zie wat je hebt geleerd van deze keihard les. Want je gaat even realiseren dat het was best wel een keihard les wat je moet geleerd. Oké? Dus dames en heren, ik ga het even zeggen namaste tot volgende keer vanwege ik vraag jullie niet vergeten. Trouwens, heel veel invitatie komt naar jullie naartoe. Niet vergeten om deze video even om te delen. En ik wens jullie een zeer, zeer positief maand toegewenst. Namaste.